Hi, je woont hier in de Larikstraat en je hebt een hele brede stoep, zie ik, voor de deur. Is het al lang zo? Ja, best wel lang. Ongeveer 2 weken of zo. Nee, een paar maanden al. Sinds vorig jaar. En die brede stoep is ook bedoeld om te parkeren. Wat vind je daarvan? Mij maakt het niet zoveel uit. De auto's staan er gewoon normaal op, maar er gaan wel brommers over de stoep heen. Fietsen, dan komen ze langs de auto's. Ik vind het voor de kinderen niet meer prettig. De kinderen weten niet of het nou de stoep of de weg is. Dus ze hebben al een paar keer tegen mijn auto aangezeten ook. Dus dat is niet, het is er niet beter op geworden. En fiets jij wel eens op de stoep? Ja, heel vaak. Op deze brede stoep, nu die lekker breed is? Ja. En weet je wel dat het eigenlijk niet mag? Ja. En waarom doe je het dan wel? Omdat er dan ook heel veel auto's rijden. En dan ga ik soms ook op de stoep. Ja. En als er een auto achter mij rijdt, ga ik ook op de stoep. Gebeurt het wel eens dat een auto je niet ziet of een automobilist, een chauffeur, en dan bijna over je heen rijdt? Ik heb wel eens daarmee mijn been gebroken. Wat vond u nu beter? Een parkeerhaven met een goede stoeprand, met een duidelijke stoeprand of deze situatie? Nee, die voor was beter dan nu. Deze stoepen zijn breder gemaakt omdat vroeger automobilisten half op de stoep gingen staan met hun auto. Daarom is het nu dat zo. Dat was smalle parkeerplaats ook. Is niet zo breed voor de auto's. De parkeerplaats was dus te smal. Ja, maar de parkeerplaats was smal. Meestal kleine auto's past goed, maar voor mij deze auto voor mij past niet. Dus de inhammen die eigenlijk als parkeerruimte gebruikt waren, die moeten iets breder. Normaal. Moet rekken voor de breed auto's en voor smalle auto's ook. Er heeft hier een tent gestaan waarin je kon vertellen of je het wel of niet een goed idee vindt. Bent u daar geweest? Ja, daar ben ik geweest, ja. En wat had u toen het idee wat de bewoners wilden? Op de plaatjes, de foto's wat je zag, leek het ook goed over te komen. Dus ja, toen hadden we allemaal wel van, nou, het lijkt wel mooi. Maar ja, niet aan de kinderen gedacht, hè. Niet aan de praktijk? Nee. Dus een plaatje is toch iets anders dan dit? Ja, dat in werkelijkheid, ja. Wat is het voor jou om zo'n brede stoep te hebben waar je niet weet waar jouw gebied begint en waar het parkeerplek begint? Niet zo leuk. Als je bijvoorbeeld naar buiten komt en je ziet niet de fiets en dan ben je zo aangereden. Vind je het soms eng of zo? Ja, soms. Als je naar buiten loopt dat er dan iemand komt. En hoe bedoel je dat als er iemand komt? Ja, als er iemand langs fietst dan net als hem. En dan gaan we boksen. Ga je dan boksen? En dan bots je tegen iemand aan? Ja. En dat wil je eigenlijk niet? Nee. En dan kun je niks aan doen? Nee. Dat is vervelend. Ja. De meningen zijn heel erg overdeeld. Zelfs door de gemeente. Die zijn wezen kijken. En ook de indeling van de plaatsen tussen voor de auto's. Lantaarnpalen die al verplaatst zijn. Ik bedoel, dat zijn allemaal mensen die erover nagedacht hebben. Die worden dan weer verplaatst. Dus. Ja. Kijk, als je nu, 2 kleinere auto's, ging het ook prima. Is het hier ook met de parkeerhaven? Maar heb je 2 grote auto's, dan ging dat niet. Dus ja, hoe groot en hoe breed moet je ze maken? Waar moet je die boom neerzetten? Waar moet je die lantaarnpaal neerzetten? Ja, je moet er ergens mee heen met je spullen, met je boom en je lantaarnpaal. Kijk, dit is natuurlijk ook een ideale situatie. Een lantaarnpaal. Als je achteruit rijdt, mensen die bijvoorbeeld op visite komen, die rijden achteruit, rijdt de hele lantaarnpaal aan. Wie gaat er nou een lantaarnpaal midden op de stoep zetten? Ja. Anders had je altijd een waarschuwing dat je de band tegen de stoeprand had. Nou, bij wijze van spreken, maar je had ook geen lantaarnpaal achter je. En wat zou jij nou het liefste willen, hoe auto's geparkeerd staan? Zo. Zo. En het is meer zoals deze auto staat. Ja, zoals deze auto staat. Gaan jullie eens weg? Dan kunnen we even kijken. Kijk. Er staat een mooi stukje van de stoep en hier is er ook nog ruimte zat. Ja. En dan staat hij niet in de weg. Nee. Dan kun jij op de stoep spelen. Ja. En nog mooi stoepranden ook, want dan heeft hij een mooi randje voor. Ja, dan kan je buskruiden of zo. De gemeente weet van de kritiek van de bewoners en denkt na over een reactie. Het is nu nog onduidelijk of er meer parkeerstoepen komen in Ondiep.